Daan Hole, wat een koers vandaag. Ja, een hele mooie dag. Het was echt mooi mee te zitten en iets in de finale te kunnen doen. Dat was echt, echt supermooi. En je hebt in ieder geval een mooie foto over een jaar of 10, want het lijkt net alsof je Pogacar lost op de Paterberg. Ja, was dat maar zo'n feest. Ja, het was ongelooflijk hoe hard die voorbij kon rijden. Dat was echt niet normaal. Vertel eens, wat was jullie plan? Want ja goed, iedereen had het over anticiperen. Dat hebben jullie ook gedaan. Maar ja, hoe is dat gegaan? Ja, we wilden sowieso iemand in een ontsnapping mee hebben. Dus het was eigenlijk ik of Matthias. En dat duurde echt super lang, omdat iedereen natuurlijk dat idee had. Omdat, ja, die wouden ook anticiperen, zeg maar. Dus toen ik weg was, was echt een super situatie. En Matsi had al aangegeven van tevoren in de bespreking dat hij niet bang was om vroeg te beginnen. En dat deed hij en ja, dat pakte gewoon heel mooi uit. Maar met die groep die wegreed, ja, dat was echt top. En dat er maar eentje van Jumbo mee zag, was helemaal mooi. En ja, nog wel een paar ploegmaten natuurlijk. Dus ja, we konden goed tempo inhouden. En ook een mooi gedeelte van het parcours, zeg maar. Omdat het was niet met alle klimmetjes. Dus ja, we hadden echt, we konden een mooi gat creëren. En ja, dat was goed. Jij zit dus inderdaad vroeg mee. Dan komt Mats op een gegeven moment komt aansluiten. Wat zeggen jullie dan tegen elkaar? Hij zei rij nog niet leeg, maar gewoon hou het draaiende. En ja, dat probeerde ik te doen. En dan met af en toe een extra lange beurt. En ja, ik wist wel dat het zeg maar Aqualum op Paterberg lastig werd om dat te overleven. Ik had helaas nog een kleine valpartij op de Quaremont. Dat was wel echt jammer. Maar voor de rest was het gewoon een supermooie dag. Waarbij die politieagent zelfs nog in alle hectiek één bedankte. Nee, ik zei duw me. Want dat is natuurlijk hartstikke stijl daar. En het lag heel erg modderig. Dus ik slipte al door. En die man die stond me een beetje appelig aan te kijken. En ik zeg, duw me alsjeblieft. En toen op een gegeven moment toen hoorde hij het en toen duwde hij me. Dus dat was wel goed. Toen daarna moest ik wel nog van fiets ook wisselen. En toen zag ik Pogacar komen en ik denk, ja, ik probeer gewoon te timen dat ik nog bij hem kan aanpikken. Maar dat lukte niet. Toen kon ik gelukkig nog bij die mannen daarachter aanpikken. Ja, want hoe was dat die finale? Rijden van de Ronde van Vlaanderen tussen al die grote namen als Daan Hole? Dat was ongelooflijk eigenlijk. Normaal kijk je natuurlijk altijd op tv. En vorig jaar was het natuurlijk de eerste keer dat ik hier reed, maar niet in zo'n positie. En ja, dat was wel bijzonder om dan in die groep over de Paterberg te gaan. Ja, dat was heel mooi. Droom je dan ook van meer straks in de toekomst? Ja, zeker. Als je hier over die finish rijdt, dan denk je echt van... Als je hier ooit voor de overwinning kan sprinten, dat zal zo mooi zijn. Natuurlijk, dat is wel een droom natuurlijk. Pogacar wint, Van der Poel tweede, Mats Pedersen derde. Is dat een hoofdprijs voor jullie? Nou, ik denk dat we vandaag echt koersen om te winnen. En dat Mats er echt heel dichtbij is geweest. Uiteindelijk wint denk ik de sterkste en ook de omstandigheden hoe het vandaag was. Was natuurlijk echt een hele zware wedstrijd. Dat het een 2 uur duurde voordat de vlucht wegging. En dat was allemaal het voordeel natuurlijk van Pogacar. Maar ik denk dat we super blij mogen zijn. En ook gewoon met hoe we de wedstrijd reden. En dat Mats nu derde wordt, ja, super natuurlijk. Al met al dus perfect gevoel en op naar Roubaix. Ja, zeker. Absoluut. Dankjewel, Wim.